Huis ter Duin is traditioneel het plak dat Oranje samelt voor de tarriedings. De voetballers moeten haar var 1 uur vanmiddag melden in Noordwijk aan Zee. Dikke auto's en een soort passen voor de door. En een komende gaan van voetbalsterren Vlaar, Boularouche en eenzaam terug. En dan, in 1 komen als allerlaatste de 2 debutanten in de selectie ergens uit een hoekje op het parkeerterrein onkuierjen. Geen dikke auto's van Heerenveen-aanvaller Narsing en daarachter Ola John. Ze weten haar een plak blijkbaar en vinden het takkelijk ook wel humor om samen te komen. Het is zover. Ik ben er eindelijk en ja, het wordt spannend. Kon je het vinden? Ja, ik kon het vinden, alleen daar was afgesloten, dus ik dacht ik loop maar even. En wat verwacht je? Ik verwacht een ja, leuke ervaring. En, Ga je spelen? Dat weet ik niet. Ik hoop dat ik hem een minuut mag maken. Het had wel wat van het Lietse jonkje in de snobbersgwotwinkel. Narsing, de flankspeler die opbloeide in Friesland, hoopt de komende dagen vooral een soort te leren van jongens als Arie en Robben. Ik verwacht ja, gewoon een leuke 3 dagen. Ik hoop beter te worden en ik hoop mijn debuut te kunnen maken. Je had een slechte stadion kunnen uitkiezen. Ja, zeker. Maar ik ga nu naar winnen, want ik moet 1 uur... Wat een gekte hè? Ja. Hoe voelt het nou om hier zo aan te komen? Ja, goed. En dan een paar minuten voorin verdwijnt de Heerenveen-voetballer rap naar binnen. Want te let komen bij je debuut en de boetepot spekken? Nee, toch maar net.